De stichting Wie Namer Belang biedt op deze voorjong van de verkiezings een petitie aan op het provinciehuis. En uw verslagjouwer Erik Enema is erbij. Erik, waar gaat die petitie precies over? Nou, in de petitie, Karen, wordt omteken vregen voor de skeer die het veroorzaken wordt door de winning van gas en zout, vooral in de westhoeken van Friesland. Ja, en dit is het moment natuurlijk, de Zuiderstal, om de voorjong van de stedenverkiezingen om zaken te doen. Reense Post is hier bij me van Wie Namer Belang. Waarom doe je hem dit precies? Wij doen dit om volle meer aandacht te vragen voor de problematiek die op ons aankomt met de gas- en zoutwinning. Liet de provincie het wat lezen, vind je? Wij die het volledig lezen. Wij jaren niks, wij zeggen niks, we merken niks. En dat ben we zeer. Ja, je moet zinten? Wij willen een goede regeling dat dus gebied wat nou bordontast wordt, dat het hersteld wordt. Ja, maar de provincie kent er eigenlijk niks van doen, hè? Nou, die had ik de vergunningen al, jong. En het is dus zo dat men is voorbij gegaan aan de problematiek die erachter kwam. Het was alleen nog geldvoorziening en dat. Je vul je mij wat aan de steek letten. Ja, volledig. Ja. Volledig. En de petities die binnen, ze krijgen al uitdeeld aan de listloekers. Wat vreeg je hem concreet van ze? Wat wij vragen dat is dat de regie terug de provincie oppakt wordt. Ja. Wij hebben het 4 jaar gedaan. En wij gaan ook nog wel even terug, maar wij vinden dat de provincie toe moet nemen. Maar die hebben eigenlijk volle meer geld dan wat wij hebben. Wij het zelf betalen. Alle onderzoeken die we erin hebben, heb ik zelf betalen. Ik ben er ook achter gekomen dat in ons gebied zakt het op dit moment 27 mm per jaar. En in Grens, in hetzelfde gebied, gas- en zoutwinning, daar zakt het met 17 mm per jaar. Het gaat je volle hudder. Het gaat je volle hudder. We zien hier nooit winnen maken. Dit gebied is net geschikt om te winnen. Nou, dat ik wel. En het heeft alles te maken met. We zitten hier op 3 kilometer zit het zout en het zit daar op 1500 meter. En dat is een groot verschil. Het boodschap van het provinciale politiek is natuurlijk Reense Post, dank u wel. Ons even eerst het provinciehuis. Ja, verkiezingsmorgen voor de provinciale steden. En als je nog heel die twijfel over hokkerpartijen stemmen matten, je dan joen naar het grote listloekersdebat bij u op televisie. Lieten terug Erik Enema en Simone Scheffer. Simone, wat kunnen wij verwachten? Nou Karen, ik hoop je dat we vuurwerk verwachten kunnen. Maar goed, dat leidt hem net in eerste instantie aan ons. Maar aan die listloekers die hier in deze hal van het provinciehuis van de Joen met elkaar in debat gaan. Het is nou nog leeg, maar van de Joen zal het je graad vol met aanhangers van die partijen wezen. En die listloekers die het in 1 op 1 debatten eindelijk eens een keer die Frieske thema's behoffen in steeds van al die weken landelijke thema's die we op de landelijke televisie zien hebben. Dus Joen, hier het listloekersdebat. Het is ook nog leuk, want Gerrit Breedler speelt nog muziek, maar het gaat om de inhoud. Wat zijn de dromen van de Frieske politici, die listloekers, voor de komende 4 jaar hier, voor uw provincie? Aanstom kwartier 6, wees erbij, het listloekersdebat.